Goedenavond, dames en heren. Fijn dat u er allemaal bent als opening van deze hele bijzondere avond ter gelegenheid van het 125-jarig bestaan van het Koninklijk Fries Paardenstamboek geef ik het woord aan onze voorzitter Jaap van der Meulen. Beste medeleden van onze Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstamboek uit binnen- en buitenland, onze gasten vanavond, liefhebbers en belangstellenden, oud-voorzitter en erelid Jonkheer van IJzenga en echtgenoten, een oprecht hartelijk welkom hier vanavond in het Vecht. Fijn dat u zo massaal naar Leeuwarden bent gekomen voor de viering van 125 jaar stamboek. Wij hadden hier vanavond graag onze beschermvrouw, Hare Majesteit Koningin Beatrix, willen verwelkomen. Niet in het minst tot haar eigen spijt was dat agendatechnisch onmogelijk. U moet weten dat Majesteit bijzonder meeleeft met het wel en wee van haar stamboek. En dat er zeker een moment komt dat wij haar weer in ons midden kunnen begroeten. Dames en heren, tot 1979 konden mijn voorgangers als voorzitter de leden van de vereniging en de gasten uitsluitend in het Nederlands toespreken, dan wel in het Fries. In de achter ons liggende 25 jaar is ons stamboek uitgegroeid tot een wereldomvattende organisatie. Therefore, in my best English, a very warm welcome also to our members from abroad who made long travels to be with us here tonight. Und das herzliche Willkommen gilt auch für unsere Mitglieder aus dem deutschsprechenden Länder. Aussi pour notre membre français qui sont arrivés aujourd'hui. En baie welkom ook die leden van ons uit Zuid-Afrika. Mijn Spaans en de Scandinavische talen wil ik u niet aandoen, maar gelukkig verstaan onze leden daar praktisch allemaal Engels. Beste leden, onze vereniging lijkt zo langzamerhand op de Verenigde Naties op wat kleinere schaal. Gaat het bij die organisatie om het handhaven van de wereldvrede, al zou je dat bij het lezen van de krant soms niet zeggen, bij ons, ook wereldwijd, staat het Friese paard centraal. Wat mij als voorzitter in de afgelopen 1,5 jaar vaak diep heeft geraakt tijdens mijn bezoeken aan onze buitenlandse verenigingen, was naast het helpen bij het oplossen van problemen, altijd het aantreffen van warmte en liefde voor ons unieke zwarte paard. Ik vind het nog steeds bijzonder dat een willekeurige volbloed Amerikaan, of Canadees, of een Belg, dan wel een Fransman, een Deen, een Zwitser, Duitser of Oostenrijker, of zeggen Chileen, Australiër of Mexicaan, net als wij hier trots zijn op en houden van het Fries gehinder. De bron is hier in Friesland, al eeuwenlang, en daar blijft de bron. De Fries is onlosmakelijk verbonden met het Heiterloon. Het is hier ontstaan, het draagt hier en het zal hier ook altijd blijven dragen. Het hoort bij ons, ook al zijn er in de afgelopen 125 jaar sombere perioden in de geschiedenis van ras en stamboek geweest. Zo'n lastige periode hebben we net achter de rug. Het is ondanks alles wat er is voorgevallen, het Friese paard zelf dat ons de opdracht geeft om verder te werken. Ras en stamboek kennen een rijke en vaak bewogen geschiedenis. Die heeft ons gebracht waar we nu zijn, het oudste paardenstamboek van Nederland, wakend over het enige inlandse ras dat dit land kent. Na 125 jaar wacht ons de toekomst. Aan ons allemaal de taak, waar we wereldwijd ook wonen, ons steentje bij te dragen aan de verdere ontwikkelingen van de talenten van uw ziender. Vanavond kijken we terug, maar vooral ook vooruit. Er is nog heel veel te doen. Ik wens niet alleen alle deelnemers aan deze jubileumshow heel veel succes bij hun optredens vanavond, maar u allemaal een heerlijke avond. Enjoy yourselves tonight. Veel vergnügen. U sois très agréable. En natuurlijk een nog jong met maar één hoofdpersoon, uw Fries gehinder. Dank u wel.
Ja, dames en heren, en na deze toespraak van onze voorzitter gaan we een aanvang nemen met ons showprogramma. En dat showprogramma is geen showprogramma dat is samengesteld door duur betaalde professionals. Maar er is een showprogramma dat klinkt als een klok en dat door onze eigen leden aan ons met elkaar wordt aangeboden. Zo moet u dat vanavond bekijken. Uren, weken, zelfs maanden van trainen is hieraan vooraf gegaan en men heeft dat altijd met bijzonder veel plezier willen doen. Ik vraag dan ook uw aandacht voor de eerste groep die oefeningen allemaal tot op het laatst heeft geperfectioneerd. Ik vraag uw aandacht zo dadelijk voor de vlaggenparade van Landelijke Rijvereniging De Oorsprong. U zult zo dadelijk een 16-tal combinaties binnen zien komen met een vlag. En daar is de Nederlandse vlag niet bij. Het gaat in dit geval om de 16 landen waar onder andere dus ons Friese paard vertegenwoordigd is. Het gaat om Duitsland, om Amerika, België, Frankrijk, Denemarken, Canada, Zwitserland, Zuid-Afrika, Oostenrijk, Zweden, Engeland, Australië, Luxemburg, Italië, Polen en Tsjechië. Dames en heren, de vlaggenparade van de Landelijke Rijvereniging De Oorsprong.
dames en heren, landelijke rijvereniging De Oorsprong met hun vlaggenparade. Nogmaals uw applaus. Ja, en dan gaan we nu zo dadelijk de ring in gereedheid brengen voor het volgende optreden. En het volgende optreden, dames en heren, is een dressuuroptreden onder leiding van Christa Laarakkers. Christa Laarakkers, bekend van een trein, een cabochon-trein, die ze bij het KWPN op de Heemstekeuring heeft laten zien. En toen kwam het idee op, kunnen we een dergelijke trein met Friese paarden ook niet maken? Want Christa die rijdt op dit moment ook Friese paarden. Nou, het idee was geboren en dat betekent, dames en heren, dat we zo dadelijk kunnen genieten van de trein met Friese paarden. Ik zal ze nu alvast aan u voorstellen, want ze hebben mij verzekerd, straks heb je daar geen tijd meer voor. Het zijn Christa Laarakkers met Tjibbe Ilke, Peter Spaan met Adel, Saskia Meinema met Raymond van Dwalestein, Hans Meegank met Reentje V, Brandien van Doorn met Lolke, Sabine van Loenhals met Volkert, Benny van Es met Ulbert en Linda van Kouwenhoven met Christian. Dat zijn de deelnemers aan de trein met Friese paarden onder leiding van Christa Laarakkers. Let us die.
Fantastisch, dames en heren. Vond u ook niet? We gaan over naar het volgende onderdeel. En het volgende onderdeel is de presentatie van het Koninklijk Staldepartement. Onder leiding van de koetsier-majoor Adolfs, begeleid door de standaardwacht van het cavalerie ere-escorte. U weet, de binding van het Koninklijk Fries Paardenstamboek met ons Koningshuis is groot. En het is dan ook fantastisch, denk ik, dat we vanavond van die verbinding ook een duidelijk zichtbaar teken kunnen zien in de vorm van de presentatie van het Koninklijk Staldepartement onder leiding van de koetsier-majoor Adolfs. Dames en heren, het Koninklijk Staldepartement is verantwoordelijk voor de voorbereiding en uitvoering van alle vervoersaspecten ten behoeve van Hare Majesteit de Koningin, de leden van het Koninklijk Huis en de hofhouding. Het Koninklijk Staldepartement is in 1815 door koning Willem I opgericht als zelfstandige dienst. De dienst was aanvankelijk verspreid over 3 locaties in Den Haag en pas in 1878 werd de huidige behuizing aan de Hoge Wal in gebruik genomen. Naast de paarden behoren ook de vele mooie rijtuigen, zoals de gouden en de glazen koets, tot de afdeling koets en rijstal. Dames en heren, het Koninklijk Staldepartement. Tegenwoordig worden paarden en rijtuigen gebruikt voor ceremoniële en recreatieve doeleinden. Prinsjesdag is zonder twijfel de belangrijkste gebeurtenis van het jaar. Daarnaast worden vrijwel iedere week buitenlandse ambassadeurs met koninklijke rijtuigen van hun residentie naar het paleis Noordeinde gereden. Sinds 1972 wordt op Prinsjesdag tijdens de rijtoer in de Gouden Koets geëscorteerd door de cavalerie ere-escorte. Dit escorte bestaat uit 2 pelotons van het regiment Huzaren Prins Alexander. Het regiment Huzaren Prins Alexander werd na de Tweede Wereldoorlog opnieuw opgericht en nam de tradities over van het voormalig 3e regiment Huzaren, ook wel het Hofregiment genoemd, dat van 1875 tot 1940 het ere-escorte tijdens Prinsjesdag verzorgde. Ter gelegenheid van het 125-jarig jubileum van het Fries Paardenstamboek werd besloten dit jaar de standaardwacht van de cavalerie ere-escorte met Friese paarden uit te rusten. De standaardwacht is een groep van 6 huzaren die te paard de standaard van het regiment meevoeren. Deze standaard mag echter alleen worden gevoerd op officiële gelegenheden, waarbij de regimentscommandant ook aanwezig is. Omdat het vanavond niet het geval is, escorteert de standaardwacht thans het gala-rijtuig. En het gala-rijtuig, dames en heren, is een gala-landauer. Oorspronkelijk is de kleur van het rijtuig blauw met gele biezen geweest. In 1873 is het in de huidige kleuren gelakt. Na 1945 is de bok van het rijtuig verwijderd, zodat een soort kalesvorm werd verkregen. Dit is gedaan om tijdens
de bezetting van 40 tot 45. Enkele kalesjes door de Duitsers waren weggehaald, waardoor er na de oorlog een tekort was aan dit soort rijtuigen. In 1995 is het rijtuig voorzien van een nieuwe lederen kap. De Landauer komt voor onder nummer 108 in de inventarissen van het Koninklijk Staldepartement van 1862. Zeer fraai, dames en heren, dit rijtuig zo van de Koninklijke Stalden. Ik heb u gezegd, we hebben natuurlijk nog veel meer moois en fraais dat bij bijzondere gelegenheden aan ons, meestal via de media, wordt getoond. Afdeling vervoer bij het Koninklijk Staldepartement beslaat ongeveer 40 mensen, heb ik mij laten vertellen. Een behoorlijke groep mensen dat zich dus dagelijks bezighoudt met het vervoer van hoogwaardigheidsbekleders. En dat gebeurt dan op een manier zoals u op dit moment wordt getoond. En zoals we allemaal weten, dames en heren, ons Friese paard maakt ook voor de helft deel uit van het aantal paarden dat zich in de koninklijke stallen bevindt. En we zijn natuurlijk met elkaar bijzonder trots dat ons eigen inlandse ras op een dergelijke belangrijke positie bekleedt in het vervoer van de hoogwaardigheidsbekleders. Dames en heren, dit was de presentatie van het Koninklijk Staldepartement. Met de escorte van de... Door de escorte van de standaardwacht van de cavalerie, ere-escorte met hun Friese paarden. Die paarden die ook gebruikt zijn in september en toen hun debuut hebben gemaakt. Geef ze, zo dadelijk als ze vertrekken, een bijzonder warm applaus mee. Bijzonder fijn dat we op deze manier hebben kunnen genieten van onze Friese paarden en van al dat moois uit het Koninklijk Staldepartement. We beginnen met het eerste kampioenschap zo dadelijk en dat is het kampioenschap van de tweespannen. De tweespannen van de regio Noord van de vereniging het Friese Tuigpaard. Daarvoor krijgen we zo dadelijk 6 tweespannen in de ring die de strijd met elkaar zullen aangaan om het regionale kampioenschap. En als ze klaarstaan, dan mag wat mij betreft het gordijn open om de eerste combinatie binnen te laten. De eerste combinatie bestaat uit nummer 59 als wagennummer
En dat zijn Lonsje van Skarre en Ritsen van Tijkenziel van Riepkema uit Scharsterbrug. Nummer 2. De tweede combinatie is nummer 34. En nummer 34 is Mirakel van Snakkerstaten en Riekle van de heren Bruinsma en Van den Berg met de heer Van den Berg in de showwagen. De derde combinatie, nummer 98, bestaat uit Timon en Apart van Lutke Bijen van de heren Okkema en Ozinga met in de showwagen Okkema. Aga van voren. Span nummer 4, 89 het wagennummer. Jan Piet en Jouke van de heer Peil uit Katwijk. En als die binnen zijn, dan gaan we over naar span nummer 5. Bestaande uit nummer 55, Jantien Urelinen en Tjallien Urelinen van de heer Mandemaker uit Doniaga. En de laatste deelnemer aan dit kampioenschap onder nummer 66, Sake van Skarre en Auke van Skarre van Minema uit Sint-Nicolaasga. Zo, dames en heren, dit zijn de deelnemers aan het kampioenschap van de regio Noord. 2 spannen tuigpaarden voor de showwagen. U weet, we kennen het Friese tuigpaard nationaal, maar we kennen de regio Noord en de regio Zuid, waarbij Friese tuigpaarden dus voor de showwagen worden gereden. En van de regio Noord hebben we dus op dit moment de deelnemers aan het kampioenschap in de ring. Wij hebben de juryleden Van der Meulen en Kuipers en de heer Draaier die treedt als dat nodig is op als arbiter. U denkt misschien, wat is dat nou weer, een arbiter? Nou, dat betekent dat hij heel erg zijn best moet doen om ook heel snel voor zichzelf de paarden in de volgorde te zetten. Want als de jury er samen niet uitkomt, dan dient de heer Draaier het verlossende woord te spreken. En daar heeft hij dan geen 5 minuten de tijd voor, dat moet hij dan direct zeggen. Met andere woorden, een arbiter is niet iemand die maar even wat rustig midden in het veld kan gaan staan, maar het is iemand die tegelijkertijd zijn eigen volgorde moet bepalen. En als dan wordt gevraagd om een oordeel te geven, dan dient hij dat dus snel te doen. Nou, duidelijk denk ik. U denkt misschien, wat doen de juryleden nu? Die inspecteren de aanspanningen, want de inspectie is noodzakelijk om te kijken of alles volgens de regels is aangespannen. We willen een eerlijke competitie. Of ze geen witte sokken aan hebben of een gele hoed op of zo. Dat mag allemaal niet. Dat is aan regels gebonden. En die inspectie vindt dus door de juryleden plaats. En als dan de inspectie klaar is, meneer de ringmeester, dan mag wat mij betreft de hoed van de ringmeester Breimer. Het kampioenschap is begonnen, dames en heren. Daar rijden de deelnemers af op de rechterhand. En nu mag ze best aanmoedigen, daar worden ze beter van, hè, onze Friese tuigpaarden. Spannend. Aga even opletten. Bij ringmeester Breimer gaan we over de diagonaal van hand veranderen.
dan gaan de jury ze van de andere hand bekijken. En dan krijgen we zo dadelijk wellicht de eerste besluiten te horen. Leeft u nog even mee, dames en heren, het kan zo over de streep helpen. Wat is de beste? Opstellen alstublieft 98. Opstellen 55. Opstellen 89. Vervolgens opstellen 59. Vervolgens opstellen 66. En als laatste opstellen 34. Zo, dames en heren. En de jury is er nog niet helemaal uit. Er komt nog een finale. En die finale die zal dus uitmaken wie zich dus kampioen van de regio mag gaan noemen. En dat gaat het eerste drietal met elkaar uitmaken. Nou, dames en heren, u bent weer aan de beurt om ze aan te moedigen, want we willen de terechte kampioen. En kijk ze eens gaan als u ze aanmoedigt. We gaan van hand veranderen, Agen. Ja, nu gaat zo dadelijk het besluit van de jury vallen. Wie wordt de kampioen van de noordelijke regio? Which couple is the best? En de beste van vandaag, de kampioen, dames en heren, nummer 55. Tweede plaats 89, derde plaats 98. Zo, dames en heren. De jury is eruit en we hebben dus de kampioen nummer 55, Jantine en Tjalien Urelinen van de heer Mandemaker uit Doniaga. Ook van deze plaats bijzonder gefeliciteerd. Op de tweede plaats gevolgde nummer 89, Jan-Piet en Jouke van de heer Bijluid Katlijk. Op de derde plaats gevolgde nummer 98. En dat zijn Timon en Apart van Lutkepijnjem van de heer Okkema en Ozinga met Agen Okkema. Gevolgd op de vierde plaats door nummer 59. En dat zijn Lolsje van Skarre en Ritset van Tijkesiel van de heer Ritkema uit Scharsterbrug op de vijfde plaats. Gevolgd door nummer 66. En 66 zijn Sake en Auke van Skarren van de heer Minema uit Sint-Nicolaasga. En de rij wordt gesloten door nummer 34, Mirakel van Snakkerstaken en Rikle van de heren Bruinsma en Van den Berg bij de heer Van den Berg als rijder. Dat is de definitieve uitslag. 55, 89, 98, 59, 66 en 34. Zo, dames en heren, nu ziet de voorzitter van ons stamboek de rozetten en de enveloppen overhandigen. En we zien natuurlijk een dolgelukkige meneer Mandemaker. Volgens mij, meneer Mandemaker, bent u wel eens vaker kampioen geweest, klopt dat? Onvoorstelbaar, dit is de derde keer. Dit is de derde keer. En is het ook de derde keer op rij? Ja, dat klopt.
Ook nog de derde keer op rij, dames en heren. Ja. Hij begint een beetje op IJsbrand Chardon en Ankie van Grunsven te lijken. Hè? 3 keer achter elkaar al. Nou, even doorgaan. IJsbrand is al 17 keer Nederlands kampioen. Dus je hebt nog een paar keer voor de boeg. En Ankie geloof ik 13 of 14 keer al. Dus volhouden, hè, mannenmaker. Maar zet hem op, jongens, hè, de volgende keer zijn jullie aan de beurt. Hè? Kom op, Wagen. Smile. Hè? Kom op. Zijn wij zover met de ringmeester, de hoed van de ringmeester. En dat betekent dat we de ereronde krijgen van dit zestal, dames en heren. Zo dadelijk gaan we de kampioenen huldigen als we ook het andere kampioenschap hebben verreden. En dan gaan ze, geef ze een fantastisch applaus mee, dit zestal tweesmannen. Ja, even van hand veranderen meneer Mandenmaker, even volgen alstublieft. Ja, dames en heren, en als dan dit zestal zo dadelijk de ring heeft verlaten, dan gaat het gordijn open voor het Nederlands kampioenschap van goedgekeurde dekhengsten. Zo dadelijk dus, dames en heren, 1 voor 1 aan u gepresenteerd. De dekhengsten voor de sjees. Nederlands kampioenschap, 6 in totaal. Ja, wat ons betreft mag het gordijn open. Ik weet niet wie erachter staat, maar ja. Zo, dames en heren, en daar is de eerste deelnemer. Met nummer 3 is hier in de ring Monte. De tennis van de heer Okkema uit Britsford en Witteveen uit Ontario, u voorgesteld door Roelof van het Oever. De volgende combinatie. Is de heer Bangma, dames en heren, met van de heer Wijma uit Jislem, de hengst Jasper de Olafszoon. Als derde komt de ring in. Onder nummer 31, Grades, de rijdse van de heren De Jong en Woustra met Frits de Jong. Nummer 4. Een oude rot in het vak, Ulke de Tjemme van Willem Wester. Nummer 5. Is de hengst Onne van Stoeterij Bommelstein uit Jouren met Alfons van Proosdijk. En de laatste, dames en heren, de laatste combinatie is de hengst Tetze, de gradenzoon van Meineke Tweele uit Warenholt met Sibren Minkema. Zo. Zestig's in het Nederlands kampioenschap dekhengsten. Ze blinken, ze glanzen, de gezichten staan strak, want nu moet het zo dadelijk gaan gebeuren. Ja, er is al heel wat vooraf gebeurd natuurlijk. Weddenschappen kunnen wij niet afsluiten, maar ja, je weet maar nooit. Maar ik weet dat ze ervoor gaan straks, dames en heren, maar natuurlijk met uw hulp, hè. Want u bent wel degene die ze naar grote hoogte meevoert zo dadelijk. Deze 6
stralende hengsten van onze Fries paardenstamboek. Een Nederlands kampioenschap voor de sport. Alles keurig gepoetst. De heren Kuipers en Draaier die zijn de juryleden. De heer Van der Meulen die treedt op als arbiter mocht dat nodig zijn. En dat weet je maar nooit van tevoren. Soms houdt zo'n man de hele wedstrijddag zijn mond, maar soms is hij wel 5, 6 keer aan de beurt. Dat is van tevoren niet te bekijken. Zo, ga je gang, zegt Pier Breimer. En dat betekent dus dat de wedstrijd om het kampioenschap van Nederland dekheengsten is begonnen. Spaanse rijschool was dat. Spannend. Wat een gratie, wat een bewegingen. En we gaan van hand veranderen met Van het Oever aan het hoofd. En zo dadelijk, dames en heren, vallen de eerste besluiten er zelf nog een beetje mee, hè? Opstellen alstublieft. 21, 3, 30. Vervolgens 25, 40, 31. Zo, maar we zijn er nog niet, denk ik. We zijn er nog niet, dames en heren. Net als in het eerste kampioenschap. Toen ging het om een regionaal kampioenschap. Nu om dat nationale kampioenschap krijgen we zo dadelijk natuurlijk die finale. En die gaan weer 3 combinaties met elkaar aan. Is er aan de hand, Willem? Wachten we even. Ah, hij is zo klaar, dames en heren. Even wachten. Ja, en nu gaat het gebeuren, dames en heren. Wie wordt kampioen? Is het Onne? Is het Monte? Of is het Ulke? Van hand veranderen, Alfons. Ja, en nu komt het er al aan, dames en heren. Wat is de beste van dit drietal?
Ja, spannend. Juryoverleg nog. Kampioen, dames en heren, van deze jaargang, dekking 2004, nummer 21. Arbiter tussen 3 en 30. 33. Dat is de definitieve uitslag, dames en heren. De winnaar is dus nummer 21. Dat is Onne van Toeterij Bommelstein. Met Alfons van Proostdij op de tweede plaats, gevolgd door nummer 3. En dat is Monte van de heer Okkema en Witteveen met Roelof van het Oever. Op de derde plaats, nummer 30, Ulke. Met Willem Westeruit, Tjerk Gaast op de vierde plaats, gevolgd door nummer 25. En dat is Tetze van Meineke Twele uit Warenholz met Sibren Minkema. Vervolgens nummer 40. En dat is Jasper van de heer Wijma uit Hilsum met Sibren Bangma. En de rij wordt gesloten vandaag in dit kampioenschap, de nummer 31. Grades van de heren De Jong en Woudstra met Frits de Jong. Bijzonder moment. De eigenaar en de rijder die elkaar geluk wensen. Zo. Een hele mooie strijd, dames en heren. Dat vond u vast ook. U was een fantastisch publiek bij deze kampioenschappen, want we hebben u daarbij nodig. En dat hebt u heel goed begrepen. Zo. Wat een emoties bij dit zestal Friese hengsten om dat felbegeerde nationale kampioenschap 2004. En ik heb begrepen dat we al heel snel weer aan de bak moeten voor 2005. Dus ik denk dat dit bijna het kortste kampioenschap wordt wat we in de geschiedenis hebben gehad. Zoals het eruit ziet, zou het wel eens zo kunnen zijn dat we in januari alweer het kampioenschap 2005 hebben. Maar eerst genieten van het moois wat voor ons staat. En wat ons op een zo bijzondere manier heeft laten zien tot welke fantastische dingen ons Friese paard in staat is. En natuurlijk moet er nummer 1 staan, nee nummer 2, maar eigenlijk zou je ze alle 6 bovenaan willen zetten. Maar in een kampioenschap, in een competitie gaat dat nu één keer niet, dat weet u allemaal. Zo. We krijgen de ereronde met voorop de kampioen van Nederland 2004, Onne met Alfons van Proostdij. Zo, dames en heren, dat waren ze, onze dekhengsten in het kampioenschap van Nederland. We krijgen zo dadelijk Alfons jou weer terug. We krijgen de kampioen van de tweespannen terug. En dan gaan we natuurlijk de beide kampioenen huldigen met de kampioenssjerpen en natuurlijk het bijbehorende Wilhelmus.
Ja, daar is even uitblazen, dames en heren. Wat een geweld kunnen die Friese tuigpaarden toch teweeg brengen. Wat een emotie geeft dat mee. En wat zijn dat hele bijzondere momenten ook op deze show ter gelegenheid van het 125-jarig bestaan van ons Koninklijk Fries Paardenstamboek. Fijn dat u er de hele dag eigenlijk al was met zoveel. En dat we nu dus onze kampioenen zo dadelijk gaan huldigen. De hulde geven die ze toekomt. En daar is al het tweespan van de heer Mandemaker, Jantien en Tjallien Urelinen. Daar is Alfons van Roosdij met van Stoeterij Bommelstein, de kampioen van de dekhengsten Onne. Zo, en nu gaan we over tot het uitreiken van de bijbehorende kampioenssjerpen. En de kampioenssjerpen van het tweespan, kampioenschap regio Noord, zal worden uitgereikt door de voorzitter van de Vereniging Het Friese Tuigpaard, de heer Miedema. En vervolgens zal namens de KNHS de heer Berners de kampioenssjerp omhangen bij Onne. Ja, dat is een heel gedoe, meneer Miedema. Daar moet je voor gestudeerd hebben. Meneer Berners doet dat vaker. Hebben ze niet weer dichtgeknoopt? Dat is ook niet handig. Dat is een makkie, meneer Welles. Ja, Alfons, dat zijn momenten, hè. Bij Friese paarden moet dat kunnen. Dat is niet de gewone manier, moet ik zeggen. Oké. Zo, dames en heren, en na de felicitaties overgebracht door de heer Miedema, krijgen we ons volkslied, de National Hymn of the Netherlands, ons Wilhelmus. Fantastisch, dames en heren, onze kampioenen van vandaag aan u gepresenteerd. En dan krijgen we nu zo dadelijk voor de pauze de laatste ereronde, dames en heren. En dan laten we ons natuurlijk niet onbetuigd. Voorop het tweespan van de heer Mandemaker, Jantien en Tjallien Urelinen. Daarachter Onne.
En nog één keer, dames en heren. Kom op, met z'n allen. Bijzonder dank onze kampioenen van vandaag. Fantastisch, dames en heren. Het begin van 125 jaar geschiedenis. The history of the Frisian Hoofd, 125 years old. A horse, my kingdom for a horse. Wat zei? Shakespeare, beste man. Een paard, mijn koninkrijk voor een paard. Oh, een hinder. Wat soorten? Een Fries. Dat is vanzelfs. Lange manen, mooie sokken en een volle zwarte staart. Wiegend op een wien als de wegen op een zee. Safie ken ik het ook nog wel begrijpen, maar wat bedoelt meneer nou eens met sokken? Een mooi droog been met lange haar aan de voet. Mooie skonken met lang hier. Ja, ik heb het over paardenbenen.
Hoor eens even, meneer doet op Vieterlakken. Kleine oortjes, mooie ogen en sterke tanden in de mond. Een prachtig halsje, een jochte reg en een dikke kont. Gracieus en elegant en sierlijk in zijn gangen. Wat kan een edelman zich nog meer verlangen? Nou, ik kan nog wat bedenken, maar goed, dat dochter net dat. Maar, jou hebben rooi van hinders. Ah. Jou zal ik wel een zuur oordeel hebben. Ah, Ik ga hier een apel, jou die on jou kar. een kar. Ik zie geen kar. Kar is keuze. Kar is keus. En keus is kar. Een goed idee. Dat voorkomt veel geharrewar. Oh, dat is nog maar de vraag. Hier komen Hera, Afrodite en Athene. Een schimmel, een zwarte en een vos. Alle drie fantastisch en voortreffelijk op de benen. Dit is niet eenvoudig. Dit valt beslist niet mee. Jo mij het sissen. Jo had een apel, on jo het oordeel. Ik persoonlijk, ik vind deze skimmel wel oké. Nee, ik prefereer de zwarte. Hoewel, het is zoveel schoonheid die mij verwart. Nee, toch, ik opteer de zwarte, die vind ik zeer apart. Ja, jo mij het sissen, de zwarte is een vriend. Aan wie geef ik nu de appel? Het hinder Afrodite. Afrodite. Merkwaardige naam voor een hinst. Wat is het javer in het leven? Ik wil dit zwart juweel meteen een stamboek geven. 18 jongen, een zondag, een stamboek. Oh, dat niet net. Dat zou ik nou nog net doen. De chaos structureren, anders komt er slechts gedonder van. Op naar Roorde Huizen, naar de 2 Café de Treien Roemers, met notaris en papier. Ze had jou wollen, maar jou kent hem in de zwier. Ik zorg het bij de geiten. Het kennen wel van neer, maar atse hassenskrabje en het storm. Anders lagen de mannen met de bokken om me heren. Ja. De storm squat toch het zwarte hier, als wilde wegen door de zee. Het stal is proost, sterk en zwier, vergrutter niet waar reen. De wind die keert van zuid naar noord, hij vreesget en broest, hij boegt dochs neer. Oerwint het oek als alles smoort, spant spieren, grut de kracht in zijn sterke zwarte leer. Hij houdt neer om de storm, al maakt er gewacht en neemt er hem geweken. God joeg hem goede kracht, God joeg godinnen streken. En de zinnen die zal schijnen, hoe zijn git zwart blazend hier. De adel van de grijding, jouwt Friesland, sier en tier.
Welk een schoonheid, welk een pracht. Dat van dat stamboek, dat had ik goed bedacht. Een heermoed, dat is je stam verplicht. De chaos wat beschaven. Je net door in zee, jongens. Joh, het volk wil feest. En de hinders die zullen dragen erop, erachter of hoe het is, want die Friezen kunnen safferetten hut. Haha, ik laat geen kansen onbenut. Het Friese paard, vol vorsten en vol prinsen. En van dichtersinspiratie, het Hillevuur, een muze van de koning. Maar een needzaak van de boel. Ah, ze draven bliksemsnel. Is fantastisch voor het gewone volk. Brood en spel. En bier, en jenever, ja let maar op, het is feest. De boel gaat op een kop. Kom, een aardigheid, dat valt toch wel een beetje mee. Een aardigheid, ja dat is begrepen. Die boeren die zetten alles in, alles van die gouden sliepen. Alles voor de gouden zweep, dat valt toch wel een beetje mee. Hele pleetsen onder kaptafel, met ierbels, weet en vee. Kleurige Friese kappen, hoe bekend temperament. En als de boerin dat nou helemaal niks vindt. Ze verwetsen de hele brol, harm feiten, harm hinder en harm kei. En als wist, dan kregen de boerinnen erbij. Nou, er zijn boerinnen bij, die zou ik wel willen. Ja, hallo, daar is feest en daar gaan wij heen. Boeren en burgers en buitenlui. Wat je nou zeggen, dat is de top. Wilde Jacco was gebruikt. Die houdt de strijd nog lang net op. Zagen mooi hier. Je wil hem echt even kakken met zijn kleuren, koekste kop. Oh, schub ze dan nou een jachtje. Je. Daar is je zagen Jacco al naar de hakken. Dat is meestal kistbegrippen. Dat is mooi hier. Mooi hier hadden net eens zijn mooi hier wel hier dingen en die gouden zwiepen. Of vindt hij er echt niet meer aan. Zo ze nou een jasje. Oh mensen, wat dit het hut. Viel de Jacco in het plaatje onderaan de naaien winnen. Dit hut, dit is zeldzaam ongewoon. Dit naait er in het spul dat ze balen. Hoort u niet dat je een donder hoort. De koeien nu de lagers raden. Zagen mooi hier in de ring. Maar het hoeigheid dat ik in de leden meester. Dat ik ben ik dat lien. Wilde Jacco was in plak en bezig. Zagen mooi hier zit een pop op. Alles voor de gouden sliepen. Zagen ik hier een kop.
begint wrotten voor het duister breed. Mijn man en macht, in alles zielen macht. De zinnen baart en maakt het heer, en dat heer, dat maakt het plak. Want het waar, de wien, de zinnen die jou en eert omzissen, geen tijd hast om mijn feind als faam in de riepe heer te lezen. Daar hebben we hem ook nog eens weer. De koningszoon van Troje. Ik ga er ook het heer met die goal en ik mag ook niet op verrooien. De wind die draait van noord naar zuid. De kieviet roept, de merel fluit. En in de verte zingt de leeuwerik, de koekoek roept alweer. De tijd is als het weer, verandert keer op keer. De tijd die neemt ons mee tegen wil en dank. Daar is geen elixir tegen en ook geen toverdrank. Zisse, hoe is het nou eens met dat stamboek? Geeft dat nog wat, meneer? Ik heb een auto, beste man. Ik heb geen paarden meer. De eerste stamboekhengst was Pauw. Het was alles schoonheid, paard en vrouw. Maar wat ik zeg, de tijd is veranderd. Het paard is thans wat minder chic. De adel en de rijke boer vinden de auto thans uniek. De sjees staat doelloos naast de koets. Het tuig verschimmelt aan de muur. De pauw is dood en schoonheid is te duur. De haverkist staat doelloos zonder voer. Het stamboek leeft nog steeds, maar wordt nu gedragen door de boer. Oerde droeg zijn velden naar de winter uit. Wilst in de zinnen op het zuiden, het vaske grien, de groen uitspuit. De ire simmerzinnen brekt het allerbeste is. Hoe de terpen geen de gozen, naar het noorden koud en gries. Oer de groene, Frieske velden, slacht de roeks in jukken uit. Leidt het hever in de wieuzen, houdt de vaan, eind in tijd. In haar simmert in de jurk, als ze vrije in het heer. Lik als vette, maait die vlammen, ik in weet haar van het eer. The sun goes down in August, ruby red without remorse, gallops in the twilight, the farmer on his horse, and the flatwing cries out mercy for the faraway barking dog, lifts a tired, lonely pilgrim with his books and broken glove, and the butler of the poem bows his head for words and rhyme. The innocent and the beauty have no enemy but time. And the frog will sing his night song. Nothing's right and nothing's wrong.
was the summer of our childhood. It didn't last that long. En wat Friday in het zomer, in het kleine ongetie, verliest dat los al in oktober, in de hete Binnenstreet. Hoor het water van de rozen, de zeeslag hingen op het diep. Alle simmertrees bekwollen en verzopen in het sliek. En de hinders met de belen in de bij. Broeken, bramen, werken. Ze zijn wat zwitten. Ja, dat is wier en ze staan er alle snijden bij het scherken, maar wat binnen ze dan een pracht. Dat is toch sterrende wier. Het gloosje dit zwart. Wat een glimpje in simmer hier. Beste vrienden hebben enig oponthoud en is een paard buiten de striden gestapt. Waarschijnlijk moeten wij daar even op wachten, maar dat doet er ook niet toe. Ik noem een Fries paard is een Fries paard. Blijft een lust om naar te kijken. En houd goede moed. Het Friese paard heeft het bij jullie boeren goed. Ja. En meteen loopt het weer, zie je wel. Ja. Het is een mooie maaimachine. Heel. Ja. Het waren natuurlijk rotting om mee te werken, maar daar gaat het dan niet om. Kijk, beste man, zo'n paard heeft door, je moet het publiek ook wat bieden. Enige spanning is nooit weg. Laten we wel wezen. Het Friese paard houdt ook van show, dat weet je. Othello, weet je nog? Die Friese hengst vol vuur, die werkt in het circus. Klassieke rijkunst, hogeschool, het toppunt van dressuur. Wat eens voor de adel was, is thans voor het volk. Wij moeten democratiseren. Ja.
De wind wie zuid. Hij is nu noord. Hij draait. En wat kunnen wij daarvan leren? Een leven in de wijs. Een leven zonder wijsheid is een leven in de mist. Maar een leven zonder liefde is een leven lang verkwist. En ik heb van ze gehouden. Met hart en ziel aanbeden. De chaos en de wispelturigheid. Met vuur en vlam bestreden. Fokker is God. Het is een poepentoer. Wat eerst zag gruts begon. Daar is net volle meer van gehoord. De boeren hebben nou al je trekkers. De vooruitgang dendert voort met windkracht 9. De economie dicteert en niets of niemand houdt dat tegen. En dat het wol voor oren. Maar geen grijssel beter wordt. Want we roepen en we razen, maar we leren net zo goed. Maar het zinkers, die hebben de eeuwen, die hebben het volontier. Die sjoggen de mensen schreppen in haar hele wieze strijd. Ik neem de laatste koets. Hier heb jij de appel weer. Laatste koets? Wat wil meneer? En wat moet ik met deze appel? De appel van goed en kwaad, beste man. Want jij weet niet wat jou nog te wachten staat. Nimmen wit vooruit te sissen. Hoe en hoe neert wijze zil. Stierder krijgt het uit te lezen. Voller heel wie sprustend stil. Knoffelt wienglas in uithannen. Bats en barrels op een vlier. Stiek het balderjen van mannen. Zatte zij brekt op een pier. Dien is glimkend, zelfs betrouwen. Piepjend slacht de door in het slot. Sjocht zien bange klauwen. Nee, het vrede knieft van God. Drave knientje, sasconchère. Drave snier, drafste landwoord. Zatter libbe, was er stjere. Dat wie dat, het is volbracht. Ja, dat is weer. Friesland is verkaderd. Het skaliger en wat net meer. Er komen duizenden en duizenden regeltjes. En die prachtig mooi zwartbont stamboekfeest. Krijgt grote gele flappen in het eer. De zijne kan voor eeuwig gewoon wilgen. Het harspet is onschuldig. De vooruitgang eerst het zien tal. En zelfs uw klompen eraan ballen. Maar het stamboek is er nog. Alleen naar de hinders ben gestoken.
Wat maak ik variabel? Nee, die moet ook maar op. Friesland. Zonder hinders. Friesland. Zonder kei. Waar is die laatste koets? Ken ik met mij? Friesland, Silveroorie, de tijd die houdt je schoft. Oren meesken, oren weesken, verhoring van de loft. Mechanisatie trouwt mijn vaasje, alle hoonwerk van het loon. Met trekkers en combinen, de economie trilt op en de machines trouwen om. En dan is er tijd. Het is dienen met grote skreppen en met beulgen in de bergen, met marchen in de modder, die eeuwenlange strijd. Dan is er wat bijzonders. Dan is er vrije tijd. Er komen nieuwe woorden. Hobby, recreatie, ontspanning en tv. Een dagje naar het pretpark. Schaat, neem jij de koelbox mee? Wij zullen zien wat vrijheid is. We kijken naar een televisiequiz. En slenteren doelloos door de winkelstraten. Een nieuwe tijd. In straat en steeg. Een nieuwe tijd. Net wat u zegt. Maar hier en daar zo leeg. Dan kroept het bloed, het kroepen als net. Dan ga ik gewoon meesken van de seizoenen weer verlet. Wilde zeeën, storm, winter, het kreekjend skonend ijs. De liep, de skries, de maaitietsrok, de maaitietsklacht van de straalliep in een februarisnacht. De kikkers in de sneeuw. Jerryslingen, dan gaat gewoon meesken onberooide langs me naar uw eigen Frieske hinder. Ja, Frits de Jong. Kan ik die even op de telefoon krijgen? Ja, wat nou? Ja, stel, ik ben aan het bellen. Wat bellen? Maar waar? Maar Frits de Jong, ze zullen bellen. Eerst, waar zit je midden in een jubileum? Dat is Tamara, ik heb een fantastisch goed idee. Ja, dat komt zo aan. Dat is niet hinder. Wat nou? Dan zit je weer in de show. Hier is zo'n bellen. Ja. Oh, fijn, ja, dankjewel. Wat zei je? Kees Faber en Charles de Jong. Een propagandatocht door Friesland. Ja, wees, de oorsprong. Wat zei je? Jonkheer van IJsinga. Die had het startschot, jong. Ja, vanzelfs. Een plotte bijvalvoen. Nee, geweldig. Een fantastisch goede strijd. Het startschot van IJsinga. Symbolisch van de tijd. Nee, dankjewel. Nee, ik rijd me op. Dankjewel. Ja, je moeite. Net zo misschien. Hoog geëerd publiek. 125 jaar geleden werd het stamboek opgericht. Door de inzet van een klein groepje Friezen is dit boek vandaag de dag nog niet dicht. Had kunnen gebeuren. 125 jaar Fries paardenstamboek. En geen paard te zien. Zo had het kunnen wezen. Zo was het wel gebeurd misschien. Daar stieren wij een machine te rijden.
En u zat met z'n duizenden daar. Een jubileum zonder paarden. Dan weer er genoeg van. Stilte. Een jong van leegte. Het maakt net volle langer worden nou, man. Ik zou van u willen vragen. Een geweldig applaus. Maar doe dat nou niet in verband met de rust van de paarden. Maar ik zou willen dat u even stilstond bij dat kleine groepje Friezen van het begin. Dat kleine groepje pioniers die ervoor hebben gezorgd dat het Friese paard niet uitgestorven is.